Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom binnen. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Dat we Joert een 1-op-1 peteer hebben met een dame die al heel lang ontjongen is, met vaststellingen bezig is. Hij heeft nou bijvoorbeeld over toneel, dat beheerst ze. Maar ook musicals. Ik ga de gast Joert Ines Timmer. Leuk dat je er bent, Ines. Nou, hartstikke fijn dat je wezen mij, Willem. Dank je wel. Begin met muziek draaien. Begin vooral praten over die nieuwsgierige project. Baas Giele Taxi. Ja. Dat leidt voor de 100 dat hoe Johnny Mitchell gaat natuurlijk. Ja. Big Yellow Taxi, Baas Giele Taxi, klopt, ja. Hoe is het bij jou? Goed, ja. Nou, Joert is een prachtige dag, de zinneskind. Daar leidt wat vroos door de grijden en dan doe ik in de auto hierheen reed, ik kijk een pikker op van, oh, wat is het mooi. En dan gaat het natuurlijk voor dadelijk een stuk beter. Dus een vrouw van de seizoen. Heerlijk straks mei weer de eerste simmer. Ik beziek je wel zo volle mogelijk te genieten van de natuur, ja. Ja, en als het heel lang, ja, god, dat gaat elke keer niet natuurlijk, zo het heel lang tjuster is en een protte wolken en Griesgrauw. Ja, dat wordt gemeen blied van. Maar ja, dit, ja, zo Joert dan staan daar mijn zinnen en volle mannen en weet ik het al, ja, dan is het heerlijk. En de witte grijden natuurlijk. Ja, het is zo mooi, jongen, het is zo mooi. En het ijs leidt weer op een ijsbaan, of het wetter leidt weer op een ijsbaan. Ja, het belooft weer wat moois te worden. Bist ook iemand die de redens onderbiedt dan? Nee, straks, dat heb ik heel lang net met dien. Ik heb geen reden meer. Ik heb nog wel de houtjes van uw man. Maar het is er nooit van kwam om Noorden te kepen. Dat is waarschijnlijk ook omdat ik in 94 naar Oostenrijk verhuizen ben. En daar ben wel ijsbanen. Zo. Maar ja, dat ben al je van die kunstschaatsen. Weet je wel? En dat... vroeger deed ik nog lesjes op MTS. Dan ben ik wel met de jongens te rijden west op Jennewoord. En dan rieden we naar Dokkum. En dan juf met de bus weer terug. Maar ja, leuk. Ik neem je trouwens Ines. Wanneer is het Ines worden trouwens? Want hast in die originele 73. voornaam, het klinkt wat oors. Ja, ik ben doopt. Op mijn beddenkaartje staat Aline Jeannette Timmer. Dat komt om in ene beppe hiette Aaltje en de oren hiette Jenny. En dus mem die heeft er Aline Jeannette van maken. En dan zit er bij, we noemen haar Ineke. En toen ik 18 werd, ben ik verhuisd naar Leeuwen. Dat weer in 1973. En toen dacht ik van, ik wil van die namen houden. Want toen kwam ik in een groep van mensen, die weer een heel soort. Een Ineke, een Dieneke, een Tieneke, een Lieneke, een Rieneke. Ik denk, ik maak je er Ines van. Ja. Dat is een hele bewuste kamer eigenlijk geweest. Ja, Oké, grappig. Ja, en dat toen ik begon met UBM's gewoon daar leerde ik een heel soort Nijmeesen kennen. Dus kook ik een Nijnamen. Maar die konden die net oor zo zien is, maar die om jou is denk ik een oorverhaal dan, of net? Ja, vooral voor Heid en Mem is dat natuurlijk heel apart. En ja, de wens er gewoon om dat gewoon mensen die nog Ineke nemen. Er is nou ook nog maar één die, als ik hem zag, dat nog even zei. Die zei het of Timmy of Ineke. En dat is Jan Ottervanger. Dat is een bassist van vroeger van Ierot en van Pew's Place. Ja, prachtige reunie, Okkerdijs. Heel mooi. En wie is dat daar ik? Nee, helaas net. Oh. Nee, helaas net. Nee. Oh, dat weer echt heel bijzonder. Ik krijg de band nog wel, maar dat had het 3 keer weer verscholen hadden. Om een of duistere reden. Iets met virussen of zo. Maar ik krijg ze nog in de studio. Ja. Maar, ik ga wel over het boek praten. Met Vellinga. Ja, helaas. Al die plannen worden uitelijk scoortje worden herplaatst. Hè? Dus, maar Pew's Place komt nog del. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Ja, wat leuk. Wat bijzonder. Ja, bijzonder verhaal. Ik moet net heel eerlijk zijn. Nou ja, ik hoor het natuurlijk omdat ik zo'n hier relatie had met mijn Nanne Kalma. En die spelen vibrafoon en zong ik in Pew's Place. Maar het is zo bijzonder om deze mooie te zijn die dus om de zondag binnen. En die er godzijdank al hier nog binnen. En die dan nog maar zo'n passie en zo'n precisie
muziekmaatje. En ze hebben heel Skotland weer een reunie in Zeelandskaaf. Toen vinden ze ook heel goed, maar dit weer zo. Ja, en dat is juist dat die egen strelen en het muziekmaatje met elkaar. En George Snijder, goh, wat is dat een goede drummer. Dan denk ik, wauw. Ja. Ja, ze doen dat goed. Ja, mooi, Ja. mooi. Kunnen we straks praten op Pugh's Place. Hier rolt net heel lang, want we willen natuurlijk straks het brechtje gauw meidje naar al die projecten die op dit stuit. Dus wat rent er op dit stuit, mevrouw Timmer? Want wat ik die ergens maar associeer is altijd trok. Ja. Gewoon trok. Nou, wat er op dit staat erin, dat is gewoon helemaal niks. Geweldig. Net iets bij een skiering. Nee, helemaal niks. Nee, maar dat komt dus ik terug dat obscure virus en de Omicron variant. Nee, ik hier betocht dat ik deze yes dus mijn schitterende scheiding spelen zou. Een geweldig stuk, internationaal heel succesvol. Schreunter Geraldine Aaron, een Ierse schreeuwster. Ik heb het in het Nederlands gezet. En de première weer 29 oktober in het Posthuistheater op het JRV. En die is ik heel goed aankwam. Ik hier 4 sterren in de Krant en een laaiende recensie in het Fries Dagblad. Het publiek weer heel enthousiast. Maar het is dus nou het probleem natuurlijk. En ik heb echt begrutje met al die theaters. Ze moeten heel tijd alles opscoren. Dat is natuurlijk nou weer aan de hand. En ik nog de pech dat ik 19 november doe ik Ice Jongens in de Korenbeurs spelen zo. Voor een hele mooie volle zeel. Toen was ik ziek. En dan heb ik in trainen, heb ik Titia Huisman bellen. Ik zei, ik ben helemaal ziek. Ik kan helemaal het zongen en spelen. Wie toen al corona of was dat letterlijk beschreven? Ik heb eerst een zelftest die weer negatief. Dus ik denk, nou, het is gewoon een vervelende verkoudheid. Ja. Maar toen kwam de begrafenis van Martien. Dus leven vrouw Martien van den Oudenalder. Martien van den Oudenalder, een verste, fan van die, maar ik van de omroep en altijd contact mee. En helaas, hij hier COPD, maar ik kan even bij vertellen, zware longziekte. En daar komt hij al corona heen. Oran mij. En ik zou dus op die begrafenis wat jongen en spelen. Ik denk dat ik maar vertellen en ik denk, dan maak ik toch maar even een goede test. En die blikt dus positief te wezen. Ja. Dus, maar ik ben er goed trokken aan. Ik ben 14 dagen binnenbleun. Ik ben behoorlijk verkouden geweest. Een soort wasje. En ik ben nou en dan nog een beetje wurg. Maar geur en smaak is helemaal waarom. Dus het gaat prima. Maar die vaststelling, die is dit een pauze? Of? Nou ja, ik wil besteedt hem die nog, of heel... niet? Ja, natuurlijk. Ja, okay, ja. Natuurlijk. Ik wil hem heel graag spelen. Hallo, lieve theaterdirecteuren en podia-eigenaren. Ja. En het is... ik speel in Malinnig. Ik heb een fantastische technicus. Sibren Grijdanus. En dus omdat we maar Sint-Waan zijn, is de uitkeer is ik heel moderaat. Ik bedoel, we zijn echt geen dure productie. En we hebben net een groot decor. We kunnen uit soorten overal staan. Dus ze kunnen ze gewoon boeken. Ja. En dat wil ik de komende jaren gewoon nog terugspelen. Het is een voorstelling van 1 stuk door het 95 minuten. En het is van heel soort mensen heel herkenbaar. En die scheidingsperikelen die we op een heel humoristische manier. Want die vrouw die maakt haarzelf, die het is altijd een huisvrouw. En ja, ze heeft wel een beetje werken, maar altijd heel erg in het skaat van die man. En die man die is op een gegeven moment voort. Dus dan maakt ze, waar ben ik? En wat ken ik nog? En nu dan? Nu dan, ja. En dus ze gaat helemaal op zoek naar zichzelf. En dat is, daar zitten hele hilarische momenten in. Het is echt een heerlijke voorstelling om te spelen. En ik denk om naar te zien en te beleven. Ja. Goed, theater... De dorpshoezen en waar het maar de zaal had. Let op, hij gaat dus gewoon terug. Echt naar hier dus. Ja, yes. ja, goed zo. Nou ja, ik vond nog een mooie opname van. Die vond ik wel leuk om met te beginnen. Busy Woman. Ja. Is dat dit druk in Holle of is dat deels? Ik ken het nou aardig waarom schroeven. Ja. Maar in oktober heb ik echt een fase gewoon omdat ik... Ja, er krijg je een Suezkanaal situatie omdat dingen dan uitsteld binnen en dan komt alles tegelijk. En toen hier ik in oktober hier ik in 1 week 2 premières. Een van Verknipt in Wergen werd ik een soort stagingregie DNH. Daar werd ik heel intensief bij belutst. Een fantastisch project, geweldige mensen.
En een paar dagen later had ik de première van mijn schitterende scheiding. Dus het weer. En toen is. Ik denk dat ik toch de stress in oktober meer weer staan uithollen ha of uit. Nou ja, een beetje beskeren ga of zo. Dat is net mooi Fries. Maar, nee, maar misschien ben je vatbaar daar toch voor. Ja, en daar ben ik ziek door. Dus stress is verkeerd. Wat een mooie les. We draaien muziek. Busy Woman. Wat is dit kleer? Het is een live-opname. Vrienden, stemmen. Jippie. Drok, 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 busy woman. Het altijd drok, want in de leefde hier ja geen gelok, busy woman. Zij had een meeting in Helse stad en haar nummer is meestens bezet. Die Excel-tabel moet vanmiddag nog op mijn bureau liggen en mag ik een espresso alsjeblieft. Busy woman, krijgt nachts geen sleep, telt kapitalen. Is Stefan Skiep, busy woman. Maar stiekem denkt ze, lid mij mijn rest. Ik wil een massage en ik vind het wel best. Want je hier achter het linker schouder, er zit zo'n knobbel, er zit een hele bot spanning. En als er op druk staat, oh ja, oh, busy woman kan alles on. Busy woman had een toek verstaan. Busy woman kan niet verschouwen op morgen. Busy woman maakt het zelden een fout, om de hele firma op haar bouwt. Met 2 mobieltjes en 1 burn-out. Altijd warber, altijd paraat. Een trede iPhone, beroepsvandaat. Busy woman had een soort geduld, die stomme kerels, die ben aan alles schuld. Busy woman, busy woman, je houdt het net op. Zij rent haar zelfs voorbij, op wij naar de top. Ja, waar blijft dat contract met die makelaar? Dat wil ik ook vanmiddag nog doorlezen. Die Excel-tabel heb ik nog steeds niet. En ik wil een dubbele espresso en geen slootwater. En natuurlijk is de uitkering van de dividenden omgekeerd evenredig aan de stijgende rentevoet. Dat begrijp ik. Is dit beleid of is hierover nagedacht? Taxi, busy woman. Leuke opname, hè? Ja, maar Peter van der Zwaag. Ja. De toetsentovenaar, ja. Mooie live-opname van The Busy Woman. Nou, ik wil even leuk beginnen. Ik denk, ik even nu het noorden vaststelling bij. Ik denk, nou, drok. Meer altijd, hol altijd. Maar qua creativiteit, plan, Ja, ik heb wel van alles inspiratie soms. Dat is... Er zijn heel veel dingen die mij inspireren. En daar zet ik nou ook wel wat de rem op. Want ik ken niet meer alles doen. Ik wil nou eerst focussen op mijn schitterende scheiding. En op Baas Giele Taxi. En de rest... Ik heb een kast vol met scripts en dingen. Ik wil deze dingen, deze gruttere dingen wil ik nog doen. En dan wil ik gewoon genieten van alles wat ik in de laatste 10 jaar schreeuwen en betocht heb. En ik houd zeker niet op, zolang dat ik jongen kan en vertellen kan, wil ik heel graag teruggaan. Maar op een oor tempo? Ja. Ja, dat een beetje. Ja, ik wil net meer zo leuren maar wat ik ben en wat ik ha. Weet je wel? Maar meestal kan mij graag bellen. Nou, dan is wat klim met gevecht misschien. Nou, dit is wel eens wat een gevecht, ja. Alles maar wat uitlezen. Maar ja, precies. En ik ben natuurlijk een eenpitter. En dat betekent dus dat ik mijn eigen decor steer te verven en de kleren bij elkaar ziekje, het script schreeuwen of oerzet. Viel dat wel eens Jensem? Ja. Vooral de commerciële kant van de zaak, het verkeerpje. En dan schreeuw ik zo nog weer eens een nieuwsbrief. En dan juist in de grafiekjes van de 400 die ik voortstuurd had, toch zie je mensen hem lezen. En daar wil ik wel eens weer. Want dat is ik. Dat was dan wel weten?
Ja. Nee, Ach, maar ik is het ook ontkennen. Hè? Zo van, nou, laat maar. Dan groeit het net. Nee. En ik weet, als je dat heb ik maar de veroordeelde tijd te krijgen. De veroordeelde techniek en het internet en de manier waarop mensen benaderen mast. En dat is denk ik een grote probleem. Want als het alles in een theater is, het zijn haast al je grieze kopjes. Er komen weinig, mijn gevoel. Het hangt natuurlijk van de vaststellingen hou. Maar nevens mijn gevoel komen er weinig jonge mensen in het theater. En dat is ik iets, dat soort theaters, misschien ik eens een plan van, misschien was dat ik wel een plan van aanpak van hoe krijgen we de jeugd en de jongeren wat meer in de theaters. Ja, en nog maar die coronaperiode is het helemaal dodelijk natuurlijk. Ja, als je daarvan. Dat is maar dat heb ik dus ik van, misschien maar het verkeerpje van dingen is iets dat is een vak. Hè, promotie en marketing, dat is het woord dat ik ziekje. Dat is een vak. Ja. En dat heb ik net geleerd. En een heel groot handjeklap. Hè? Dat is en dat in zielen roerselen op tafel is het dat moeilijk om dat met een programmeur even te bepraten. Of Nou ja. Als een soort product. Ja, dat is ik zo. En het is gewoon heel moeilijk om te zeggen van je moet mij nemen, want ik ben zo leuk. Ik bedoel, dat is verschrikkelijk. Ja. Dus en daar mag echt een professionele marketeur mag erop zetten. En daar heb ik dan weer geen budget voor. Dus dat, daar bijst die katze zich im Schwanz. Zeggen ze in Duits. We gaan straks nog goed Duitsland houden. En Oostenrijk, ja. Eerst even naar Vlaarding. Du hast een mooie cv gepubliceerd op je eigen site. En die cv begint op 1973. Ja. Mijn Skyline. Ja, ja. Daarna hier al, had je natuurlijk zitten. Even in het verlengde van, was het nog kijk om te vertellen best. Wanneer die omslag een beetje kwam dat in de stemmen van haarzelf meer een rol hier. En dat die zelf in dat opzicht verkeerpje moest. Dat is hij. Is dat vrij gauw gang of net? Want zo hier al is natuurlijk onderdeel van een band. Ja. En dat is gewoon niet denk je daar neem ik aan dat is geen managementtaken hier in die tijd. Nee, Ierald weer natuurlijk een hele populaire band toe. En we kwamen met het juiste materiaal op het juiste tijdpunt. En een spannende tijd, toch? Hier in Zand. Ja, fantastisch. Er weer een heel soort mogelijk. En er weer echt een revival in de folk en de folk rock. En dus er weer gewoon een soort vraag. Nee. En dat is natuurlijk nou zo'n 40 jaar geleden of zo. In 1975 kwam de Goedroesserie uit. En dat weer een product wat heel lang zichzelf heel goed verkocht. En toen wierde ik net zo'n heel soort orenmeesken. Ook een hel kwam dus ze staan gewoon. De band bij Pieter Wilkes wie dat destijds. Ja. En de weer wel wat orenbands, maar het weer net zo dat de markt weer net zo vol als nou. Dus dat verkocht zichzelf al. En toen heb ik op een gegeven moment 2 liedse cabaretprogramma's geschreven. Ziekend om Wudden, met Klaas van Dijk aan de piano. En later 2 met Frederike Kleefstra. En dus daar is het al zo'n beetje begonnen. En toen ben ik in 1994 naar Oostenrijk gegaan. En daar heb ik 2 hele jaar werken. En maar zie je het eigenlijk al vrij gauw in de modus, is het eigenlijk nog steeds niet zit? Van zelf scripts bedenken, zelf verhaal? Nee, dat hoorde ik doe helemaal net. Want ik die auditie voor musicals en in 92 heb ik Cyrano dien en 93 Phantom of the Opera. En toen jou nog naar Oostenrijk en die zit ik in Elisabeth, Beauty and the Beast en Funny Girl en daarna Les Miserables. Les Miserables, Catherine, Glöckner van Notre Dame, The Hunchback of Notre Dame, klokkenluider. En dus ik heb gewoon jarenlang, of 8 jaar lang, heb ik hier op hier kon ik in een musical stappen. En grote producties, ja. Wij hier in de Europa-première van Beauty and the Beast in Wenen. En ik, de klokkenluiders van Amsterdam, dat wie ik een. Hoe bestaat daar wonen kan? Gewoon audities dwaan. Ik ben Ines uit Holland. Ja. En ik kan ook een beetje zingen, hè? Zo. Ja. Daar ben gewoon procedures voor. De mails die on en dan krijg je een uitnodiging of net. Maar in het oormelden zit wel de keuze dus om het. Daar is de zin aan. Dat woest graag. Ja, dat is weer mijn werk. En mijn passie natuurlijk ik.
Maar, en het is fantastisch om deel uit te maken van zo'n musicalfamilie. Soms is het ook moeilijk, want er bent natuurlijk al wel mensen met karakter en ego's. Want anders heeft niks verlenen op de bühne. Oh nee, dat is Duits leuk. Maar dan is er natuurlijk. Nee, precies, als er niks te melden. Ja, dan mag wel uitstraling hebben. Dus het bent soms wel heftige. Gearworking is soms ook wel wat confronterend. Maar dan ben ik ensembles, werd ik nog heel tijd al contact met de meesten. Het is een grote familie en dan is er een heel soort leefde en mijmerkoor. En dan dat ik leuke dingen, boetentheater mijmerkoor en dus dat is voor mij het is een heel wichtig part van mijn leven, het West. En de mentaliteit daar, Duitsland, Oostenrijk, dat leidt u dus wel, blijkbaar? Alweer, ben die dit soort producties zo internationaal. Precies. Dat er eigenlijk alweer een hele andere sfeer hing. Precies, ja. Ik weet nog wel bij Klokkenluider van Notre Dame. Hier in de meesten uit 32 verschillende landen. Dus dan zit mij... Dan zit ik net echt in Duitsland of Oostenrijk. Nee, het is een heel eigen wereldje. Ja. Het is een bubbel. Ja. En het is... Wie een dream die u het kan? Ja, absoluut, ja. Internationaal vooral? Ja, en... wat kan ik daar nog wel zeggen? Een dream die uitkomt, ja, absoluut. Heel het werkje. Dat is, precies. Het is net zo dus dan begint die vaststelling om 8 uur. Dus dan wist om Jelwacht niet theater en dan wist ik met 10 rollen weer tussen. Hij is het net. Want het is ook vaak ook thuis, nog repetities. Het kan wezen dat er in muziek wordt. En er zijn al wel covers en understudies. Maar er zijn vaak nog extra repetities van dat Nijmeesken inwerken worden dus het is net zo van de werkers met dus je 3 uur op het toneel. Daar hing het volle meer om vast. En dan maar zwaar je dus fit. Bedoel, doen zie ik nog net in alle producties. Maar in de producties waar doen ze waard, moest ik natuurlijk douchen. Dus maar zwaar je dus fit bent. Regelmatig naar de sportstudio of dansstudio. En het is ontzettend intensief, maar het is ook heel, het is ook iets west als groep ook heel grutskap best van dit doen wij. En het is ook het hele ritueel. Hè. Dan komt ze in theater even insignen en dan even inzongen met elkaar en dan binnen soms ik van tevoren nog wat notes van Tinkerom. Dan was daar even een stapje naar links of dit of dat. Dan krijg je een pruik en schmink en dat en dan. En dat dan al die radertjes in dat hele grutte theater op hun plak vallen, dat vind ik zo bijzonder. He, van de vrouw die jas onderneemt in de garderobe, tot de lichttechnicus, de caller, de meesten die het is één grut apparaat en al die schroefjes en al die radertjes, dat valt in elkaar. En zak is dan alle jon een fantastische luchtzeepbel-sprookje onder de meesten verkeerpje. En die gaan dan helemaal happy naar huis. Ja. Ja. He, zeker zo'n Beauty and the Beast. Nou ja, dat is wij die dus de Europa-première in Wenen. Theater aan der Wien. En ja, dat weer echt gigantisch. Doe weer er dus ik nog een heel groot orkest in de bak en een heel groot ensemble. En het is echt heel bijzonder. Dat is er een pad van wezen meest. Mist het wel? Soms wel. Vooral omdat als het in zo'n productie zit, wordt alles van die regelen natuurlijk. De hoest net in eigen decor te schilderen. Maar, en ik kan me voorstellen dat ik een soort gevoel had, zeker als je jong bent. Misschien als je nog het oorzoek nog zo ouder bent. Maar dat is even het centrum van de wereld bent gewoon. Doe best het. Ja, als groep. Ja? Als groep, vind ik. Ja, net als... Het is ik denk dat dat voor alle beroepen geldt die toch lietsere groepen uitoefenen worden. Ik zou skischansspringer of zo. Je bent skischansspringer. En wat doe je overdag? Ja. Dus die vraag die krijg je natuurlijk wel vaak. Van, dus du bist... ja, leuke hobby. Musical darstellen. En wat machst du tagsüber? Wat doest du thuis? Ja. Maar dat is, ik denk, iedereen die in zo'n beroepsgroep zit, werd net een soort mensen zitten, dat is toch wat bijzonders. En Ja, bijzonder verhaal. Ja, prachtig. Het is, ik heb er echt net altijd van genoten, maar als ik er nou
waarom zocht, denk ik van wat is dat? Wat het dat bijzonder west? En in 2009 mocht ik dan bij de Nederlandse Reisopera in A Little Night Music Madame Armveld spelen. Die voorstelling die weer in het Engels. En daar heb ik prachtige recensies van gekregen. En ik denk van, goh, ik dacht ik even in Carré staan. En Grutte Theater in Utrecht. En en de Kolk in Assen. En in Maastricht in de Vrijthof. En dan denk ik, wauw. Ja. En dat weer ik een familie die weer, dat weer heel bijzonder. Dat weer echt een hele hechte groep met een heel soort leefde. Ik weet één ding. God, hoe heet het alweer? Guido Spek. Nou, die weer is heel bekend van Goede Tijden, Slechte Tijden. Hij weer mijn oppasser in stik, mijn butler. En we hier in het laatste feestje, of de laatste voorstelling, en we zien dat weer in Utrecht en we zien het nog even na maar mijn koor. En op een gegeven moment rent hij voort en komt hij waarom een pakje speelkaarten. Okay. Want ik speel als rol, speel ik patience. Als oude vrouw in een rolstoel en ik kies een tafeltje voor me en dan speel ik patience. En toen ron hij voort en kwam waarom dus die requisiet, dat pakje speelkaarten. En dat heb dus, s'avonds is wel even zo leefdevol en attent van dat hij toch weer even waarom ging naar het toneel en in die kisten begon te ziekje naar het pakje speelkaarten omdat hij dat Maya woord. Nou, zo. Dat is stiet op zichzelf, maar Hunkers was we naar die tijd als constant in dat soort grote producties hier. Want het was toen meer een way of life, denk ik dan nou, hè? Ja. Of zoek dat verkeerd? Ik zou absoluut net nee zeggen als ik vregen waard voor een rol als Beppe of oude heks of wat ik in een musical. Ik zou het absoluut oorwagen. Maar het is wel het is gewoon heel hard werken. Het vergt een soort van die conditie en concentratie. En ik vind die Weidem hartstikke mooi, hè? Zeker wel. Als er nou een rol zitten hier in de tocht voor een vrouw van 60, hier ik zeker mijn best die om auditie dwaan te kennen. Maar dat zit er net in. Nee. Dus Dus ik zei, ze mij me graag vreetje. Ik wil er heel graag aan nadenken. Ja. Zo. We gaan muziek draaien van Ella en Her Man. Ja. Want ik had die vregen natuurlijk om in ieder geval in je plaat uit vregen. Ik weet dat het een horrorvraag is. Dan vreeg kan dit. En toen kwam het uit bij dit prachtige duo hier in Friesland. Ja. Op dit stuit, ik ben mij alle onderbrekkingen erbij natuurlijk dwaande met Pianohuis. Mooie cd, mooie muziekvoorstelling. Maar ik kan nog een theatraal verhaal zit erin. En toen had Keersen voor Sambalamento. Ja. Samar of... Ik heb dit nummer jet bij hun cd-presentatie. En het is een nummer waar gewoon alles op zijn plak valt, vind ik. En het is ook een nummer was in deze tijd heel goed broekenkist. Want het is even... Ik ga even zitten, harkje hier even naar. Litten trot dringen, want het is zo'n rustgevend... noem maar een soort ziel erin en een soort... rest, ontspanning. Vai de braços com beleza, eu fico com tristeza do amor que viviu de o céu, sorrindo a própria dor. Fui eu. Lamento o tempo de seus beijos. Lamento o tempo de seus braços. Vai de braços em meus braços, encontrarás amor e dor.
encontrarás amor y dor. Amor y dor. Amor y dor. Pianohuis. Mooie vaststelling. CD ik. Ella en her man. Herman Woltman natuurlijk. En Ella. Ja, ik vind het absoluut grut talent. Fantastisch hoe ze dit ook weer doet. Samba Lamento. Ik spreek het voorzichtig uit, want dan breek ik mijn tong erop. Ines, wel mooi. Dat is trouwens ook dit is ook een Friese productie. Ja. Hoe is dit, jou wenst in Friesland, dan maakt je vaststellingen. Op een gegeven moment best u Duitsland eigenlijk heel om heel. Net, want toen zit er nog steeds meer voert in Duitsland, toch? Ja. Of zo. Dat is toch een bewuste keuze om weer een beetje de heimat op te zieken. Ja. Waarom weer dat? Nou, ik heb ook een programma maken met Peter van der Zijl. Weet ik een beetje de langst, maar net. Tussen heimat en Heiteland. Ja, ja, Dus, ja. nou, het kwam eens... Ja, ik wil gewoon als het wat ouder was. Dat was toch die roots beginnen meer te lokken. Van waar kom ik aan zwaai? En Maar waar komst dan eigenlijk bij? ik ben in Dedemsvaart. Heel erg fris. Ja, en dus hij die praatte wat Oorissels en dus men meer Drents. Ja. Dus ik heb het laten leren. En ik weet nog dat ik op een mullo zit. Toen zei ze, nou dan was maar geen Fries praten, want jij was zo raar. En dan, maar later doe ik, hier is 18 weer een Nana kennen leren. Toen heb ik van Roel Slofstra. En ik heb ook nog een cursus die in Friesk. En Roel Slofstra die heeft dus het Friesk bijgebracht. Maar jij was een Nederlandstalig meisje. Ja, absoluut, ja. Wat er tussen pro de muziek draait? Nee. Cabaret? Kleinkunst? Nee, heel weinig. Ik weet wel dat dus hij een groot fan weer van Mahalia Jackson. Dat vond ik mooi. Ja. En hij houdt ook wel van jazzy dingen. En, maar nee, de weer in het gezin weer net... nee, ze weer vrij nuchter, vooral dus mem. En dan was wel die eigen heel vertien je kennen. Want dus mem die weer onderwijzeres, die de kweekskwallen die vroeger. Ja. En dus maar ze wel op die eigen voortensteen kennen. En zij vonden het ook heel slim dat ik op een gegeven moment dus ontslagen nam als docent Engels. En, maar dat is wel op hun spoor. Hoe bedoel je? In het onderwijs, lesjaar. Ja, nou ja, maar dat wie omdat er hier verder niks wie. Nee, maar ik kan me voorstellen dat hij de mem dat wel heel mooi vond. Ja. Weer een baan voor het leven, hè? Vaak. Ja, natuurlijk. Ja, die zekerheid die gunten ze mij. En, maar de beste bedoelingen. Maar als je de weer je door alleen nog de MPA is, Muziekpedagogische Academie. Verder weer een klassiek conservatorium. Er weer geen artistieke mogelijkheden om een opleiding te doen. Of een artistieke opleiding. En nou, ik praat les maar jonge mensen. Wat is er dan voor opleiding? Ja, leisure management. En dan denk ik, ja. Dus dat is er dus ik. Ja. Leuk, ja. Ja. Maar op een gegeven moment is de stap toch zet. Ja. Om net het veilige baantje van onderwijzer te volgen. Ja, ik waard... ik waard er soms een beetje wanhopig van. En ik denk, dit is het gewoon net. En doe kamer hier een cursus popworkshopleider. En die heb doe een IED'en. En daarna hoorde ik weer op, want het weer net goed georganiseerd. En doe hier de smaak te pakken. En denk dit is toch wat ik wil. Want ik die dan wel. Hoe oud wist toen ongeveer? Doe wie ik... Nou, ik weer 32 doe ik het taalletelijk examen die voor het conservatorium in Hilversum. Ja. Relatief laat. Ja, en dat zou nou ook helemaal niet meer kennen. Nee. Maar maak eens een beslissing op karakter? Ten koste van alles. Ik wil het proberen. Ja. Dus ik heb wel eens het taalletelijk examen die voor de Kleinkunstacademie, maar daar was ik aanwezen op mijn eenzijdig muzikale begaafdheid. Maar ja, die toelating samen, dat weer ik voor 3/4 muziek. Dus het weer, het zit in scène, het zien was dan spelen. Dat trek ik daar. Maar dus het conservatorium die dan ben ik, En daarna ik ook dus direct aan de slag bij Joop van den Ende. Maar op een relatief lettere leeftijd een behoorlijk rigoureuze keuze maken. Ja, dus. ik heb echt... want dat soort dingen dus net heel. Nee, dat ken het. Nee. Geweldig, spannend. Eng, liep het mij of net? Ja, maar onvermijdelijk. Ja. Want het alternatief hier een hartaanval krijgen of zwaar overspannen worden. Ik weet gewoon wist van dat ik mijn pensioen net helje zo zonder
zonder drama als ik in het onderwijs ben. En ik vind lezen op zich heel erg leuk. En ik wil ook meestal graag helpen mij Duitse lezen of Engelse lezen of wat dan ik. Maar ze moeten wel vrijwillig en enthousiast bij me komen. En net in de puberteit wezen. Oh ja, ze soort op. Maar ik moet trouwens wel zeggen, ik heb gewoon de MTS, de Hexonia lezen, jongen, daar heb ik wel hele leuke herinneringen. En daar ben ik nog, er is één leerling, daar heb ik altijd contact mee. En via Facebook, maar die komt ook wel naar optredens en zo. Dus het is net alleen nog heel slim best. Ja, maar wel eerlijk blijven. Ja. In welke periode dook Joni Mitchell op? Ja, die weer is al titel voor mijn gevoel. Waarom? Ja, dat weet ik niet. Want ze zei Grut, ik is net omheen. Maar ik weet wel, de eerste plaat die ik van haar kreeg, dat weer Blue. Dat is de plaat die nou 50 jaar in, 1971 uitkwam is. Monument van de plaat, hè? Absoluut. Meer dan 10 miljoen verkochte exemplaren. En ik in enorm covert al die nummers. Ja. Dit is gigantisch. Ja. En bij Rolling Stone werd op een gegeven moment 2015 of zo. Nummer 3 van de beste albums ooit. Hè, zelfs nog boven de Beatles en de Stones en alles. En dat is gewoon een monument van een plaat. En die kwam op een gegeven moment in mijn leven. En toen zie ik er nog vast van Joni Mitchell. De vestjes alleen of ik de vrouw zelf en het hele... Ja, dat kies net los van elkaar zien. Ja. En ze is pas het ze een ereprijs kregen. Kennedy Center Honoree. Nou, dat schijnt een hele grote eer te wezen. En president Biden het zijn van... die joeg haar een compliment door haar muziek. En hij zei van... Als ik de muziek weilet en ik zag alleen nog naar de teksten... dan bleef er pure poëzie oor. En dat is ik zo. En en zeker die plaat Blue, zij leidt vast in tekst alle vage gevoelens die sto hast, waar zo heel bewust van bist. En als haar teksten leest en haar noemers jest, dan zij pakt dat in woorden. En zij weer, in weer zij, ik in een hele kwetsbare situatie. Ze hier krijgt de verkering met Graham Nash weer uit en weer van alles bad. En zij weer zo neken daar en zo rauw. En ze zei ik letterlijk over die tijd van... Ik wist dat trouwzichtig als het cellofaantje om mijn pakje sigaretten. Want ze rookt 4 pakjes per dag. Als een ketternef volgens mij. Ja. Ik zie wel eens documentaires uit die tijd. Maar ze waren er vast bruin voor. Zo smoken. Ja, non-stop. 4 pakjes per dag. Dus praktisch ieder moment als het wekker bent, heeft een sigaret in de hand. Dat kan het, maar het snoerblazen. Ja. Ja. Maar en haar medemuzikanten in die tijd, die kregen een blanke paniek van, maar wij dat nou ook? Ja. En Chris Christofferson zei tegen haar van, dan moest ik wat voor jezelf houden. Net alles, maar voortgaan wat in die ziel bad. En toen daarna had ze een ier. Alle fans zetten haar op een voetstuk. Maar zij zelf had het gevoel dat ze wankelde. En toen had ze een behoorlijke depressie gewoon. En had ze een ier goeld. En toen is ze naar British Columbia gegaan in Canada. Daar had ze een lied huis gebouwd. Ja, want ze is een Canadees, hè? Ja, ze is Canadees. Saskatoon komt ze bij. En dus toen had ze haar waarom lutsen. Het is een heel soort lezen. Nietzsche weer haar favoriet. Het muziekje, het Beethoven. Ze weer gek van Beethoven. En daar is ze weer terecht kwam. Ja, vooral met een verhaal. Ja. Absoluut. Ja. Ze doet ze 8 jaar weer, dan kregen ze polio. Dan weer in 1953 of zo, dan weer een polio-epidemie. Neil Young had het doe ik, wie ik een slachtoffer, maar ze binnen beide wel. Maar ze voorstellen, dus is 8 jaar oud en dan luistert een uur lang in het ziekenhuis. En elke nacht jest dat lood van die ijzerlong. He, dat is, ja, is bizar. Ja. En zij ziet het net in de ijzer. Maar dat weer dus haar grootste angst van... daar wil ik net inkomen in dat ding. Ja. Want dan is het gebeurd. Dus de het ze zei van... God, als het verzwarig is dat ik mijn skonken weer broeken kan... dat ik weer rennen kan... beloof ik dat ik iets heel bijzonders van mijn lippen maatje. En dat heeft ze dus gedaan. Ja, maar haar mem heeft maar 1 keer west in dit hele jaar. Want ze is zo besmettelijk en gevaarlijk. En haar heid het net 1 keer west. Dan moest het gaan. Ja. Dus, en later zei ze van... Ik dacht dat die polio voor mij een hele goede test was... om mij te rijden op de rest van mijn lippen. Maar ze had dus in Perelien een aneurysma gehad.
Dus een voorstadium van een herseninfarct. En ze zei, maar dat hakte er echt in. Echt? Ja. Apart, hè? Toen moest ze helemaal op mij leren praten en rennen. Ze rent nog steeds moeilijk. Ze is nu 78, ze heeft een stok. Maar ze is er helemaal waarom. Ze heeft er helemaal, nou helemaal net, maar ze had er dus een heel groot stuk waarom knokt in het leven. En het schijnt dat zij in januari ergens optreedt. Dat soort, hè? Ja. Want ik zit in zo'n Joni Mitchell discussion list. Oh, en in de Joni Mitchell fangroup of zo? Ja, dat bij is- Facebook. Ja. Nou, wist je wat heel lullig is, Willem? De Nou? kist in Nederland haar fansite net zien online. In Duitsland wel. Dus jonimitchell.com. Meestal maar dat dus maar eens even uitproberen. De kist in Nederland net lezen. Dus als ik in Duitsland ben, dan kopieer ik hele stukken van die fansite. En dan, ja. Ah, nou, zei jij, ik wel eens wat nice. Goed, Ja. we gaan daar straks over verder praten. Want Joni Mitchell gast in een project. Ja, vertaald, mag ik het haast zeggen. Ja. Naar Baas Giele Taxi. En daar geven we even een titelnummer van draaien. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Voor een Peers hotel, een boutique en McDonald's frietkot. Maar is het zo net altijd hier? Dat stond nooit wist, was toch hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Ze kan bij hem naar Beermel gauw in het Beermuseum. En ze dwarren ik nog een daal erin kreeg heel tevreden. Maar is het zo net altijd hier? Er stond het wist, was toch hier stond het gier. Het weer paradies, maar ze walsten alles plat. Hey Tumon Smit, onkomt die spuiterij nou. Jou mij roepstekkig fruit, maar jou net het bijen vol prijs, please. Maar is het zo net altijd hier? Er stond nooit wist, was toch hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Justernacht, jerk de gaas doorslaan. En een baasgiele taxi had Sammy man mijn naam. Maar is het zo net altijd hier? Er stond nooit wist, was toch hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Ik zei, is het zo net altijd hier? Er stond nooit wist, was toch hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Mooi nummer. En op een hele mooie manier ook nog vertolkt terug in de stemmen. Je hebt een Baas Giele Taxi. En dat is de titel van eigenlijk het... Ja, het is eigenlijk een heel project worden. Hè, Ines? Ja, ik zou zeggen, het is een cd. En ik kan al je, we draaien alvast een preview ervan. Hij is officieel nog net uit, hè? Nee, we binnen in de eindfase. Ja. Harry Zwerver heeft alle nummers nog een keer masterd. En die ben al op weg naar de perserij. En ik ben nog aan bij de hoes. Maar die is ik praktisch kleren. Maar hij heeft mijn laatste correcties. Ik heb een heel mooi schilderij. Maatje litten terug Anne Vedema. Support your local artist. Ik zag Anne zien dingen heel orne, maar kan je steeds orne. Zien schilderijen heel vaak bij Facebook. En ik denk van, nou, dit is nou precies die sfeer die ik graag wil. Er zit altijd een verhaal in zijn schilderijen. Dus hij heeft voor mij een heel mooie schilderij maken. En die komt op een hoes. En ik heb een geweldige band. Waar zit het erin eigenlijk? Even om toch even de mensen te nemen. Ja, dat wil ik heel graag doen. Ja. Ik heb de eerste die ik in de holle hier, dat weer de bassist. Want ik wil een bassist had die dat lood van Jaco Pastorius imiteren kan. Waarom hem? Dat vind ik gewoon het mooiste basgeluid. Ik maak alle respect voor Larry Klein. En andere bassisten werd ze maar werken had. Maar ik heb de LP Don Juan's Reckless Daughter heb plot draait en Grease draait. En LP is al plot natuurlijk. En
ja, dat vind ik gewoon zo prachtig. Dus, en de eerste die het mij de eerste namen die het mij in Holk had, dat is natuurlijk Jan van Olven. Geweldig bassist en ik een heel aardig mees. Heel, ja. Mop, zegt hij. Ja, mop. Nou. Is al jaren trouwens onderdeel van Soldaat van Oranje, hè? Ja, de musical. De eerste bassist, ja. Ja. Trouwens, regering, hallo. Die muzikanten, dat zijn al je ZZP'ers. En die moeten even een dikke vette bonus ha. En een super tozo. Want het, wat je gebeurt, dat kan natuurlijk helemaal niet. Ja. Nou, dit is Jan. En gitaar is Ietsen Peterson. Weet ik al een oorprogramma met DNA. Ik een super gitarist. En hij had een paar dingen thuis in spelen. En die stuurde mij dan op. En bij Woodstock Bigelix. En er zit een prachtige gitaardingen zo aan het einde. Oh ja, dit is helemaal te gek. En dan, oh ja, dan ben ik zo blier van. En zag ik aan iets. En dan is ik een scot van een man. Richard Veldman. Drums. Ik een hele enthousiaste collega. Prima drummer. Hele fijne vent. En Paul Horrius, die docht de toetsen. En dat is, dat is zo'n beetje de jonge hoen in de groep. En ik een schat van een jongen en de jongste. En dat is de band. En toen ik verknipt, leerde ik natuurlijk in Wergen ik supergoeie zongers kennen. Die ik wel van namen kom, maar nog nooit persoonlijk maar werken hier. Dus daar heb ik 4 uitgeplukt. En dat zijn de backings. Dat is Reinoud Wijma, Ildau Bielsma, Jetse Koster en Cindy Mason. Ik ben nog aan het onderhandelen met een saxofonist. Want Hubert Heringa die speelt op een cd mee. Maar die ken net bij de première op 28 januari. Dus daar ben ik nog mee in aan het praten. En de techniek is hier in handen van Sybren Grijdanus. En regie Joke Tjalsma. Dramaturgie Hans Brands. Dus, Wat een club. Ja, dus wow. het wordt een beetje Dreamteam-achtige proporties, mevrouw Timmer. Ja, ik zit heerlijk. hier. Wat dat lekker wezen. Ja, altijd mooi. Want er was een crowdproductie dat ik omheen organiseerde. Die is slagen gelukkig. Ja, super. Ja. Dat woe ik eens nooit. Want ik denk, dat is heel ingewikkeld. Want die jouwt dan €25. Dat is maar dat. En die jouwt een tientje. En die krijgt dan dat. Maar voor de kunst helpt hij daar fantastisch mee. Dat is echt het volle simpeler als ik toch hier. Maar zelf wel een heel soort energie insteken natuurlijk. Maar het streefbedrag weer €4.000. En we hebben uiteindelijk 120% hellen. Dus meer dan 6.000. En dus daar kwam ik maar naar de Key Studio in Akrum, naar Rogier Trampen. Ja. En daar hebben we die opnames maken. Nou, het weer een feest. Het is zo bijzonder. Ja. En zoals Bigelix, een vet van die, A Case of You. Dat gaat door Leonard Cohen. En dat hebben we met z'n treien opname, heel intiem. Jan van Olven, Ietsen Peterson en ik. En dat jest ik op die opname, dat we echt maar ademhalen en ziekhelien en heel bijzonder. En daarom, dit wil ik gewoon nog doen. En dan... Oh, dat klinkt dat dramatisch. Ja. Hoor op. Waar had het oerzet? Ja, dat kan maar in. Op die manier. En dat is Epidam. Ja, Gisbert Japix prijswinnaar en ik heb hem kennelijk eens vregen dat hij River oorzette voor. Saist we Christfeest, elk schaalt mij zijn beam. En dat is, ik word het door al Islay worden. En toen zei hij immer van want ik voelde dus al heel lang iets met de muziek van Joni Mitchell doen. En ik voelde me er gewoon net onta. Ik denk, ik ben er net riep voor. En ja, en toen ging ik er wel steen in en haar vestjes zongen. Maar dan is het beter een plaat opzetten. Ja. En toen zei hij, maar dan mag het in het Fries doen. Ik zei, dat ken net. No way. Ik ken helemaal net die teksten van Joni Mitchell. Die cryptische, literaire, poëtische. Ja, dat is zo persoonlijk. Dat ken het in het Fries. Wat een onzin. Ja. Maar totdat je Appie Damp zien komen, blijkbaar? Ja, nou ja, ik koe Appie al. Want Appie had dus ik voor een oorproject voor Holocaust Hollywood, de kinderen van Ilse Weber. De teksten, de gedichten van Ilse Weber oorzet in het Fries. Dus ik een heel mooi bondeltje van. Maar
En ik weet niet of ik hem nou dat vregen ha, of ik weet helemaal niet hoe het daar staan kan, maar het weer er niet. En hij kwam mij wat oorzettingen. En toen zei ik tegen hem van, als tu coyote oorzetten kist in het Friesk, dan bist mijn held van no ont in de eeuwigheid. En verdomd, het slagen hem. En dus de hier op een gegeven moment 15, 16 nummers bij elkaar. En 14 komen er op de plaat. En het is gewoon echt slagen. Want ik ben zelf ook heel taalgevoelig en taalkritisch. En ik vind Big Licks ook heel slim wat mensen in het Fries die tietwoorden omdraaien. Van dat ik wolle keepje of dat ik matacien of zo. Dan krijg ik het helemaal... Ja, dat is een oorthema trouwens. Ik heb het nog eens op. Johnny Mitchell. Ja, en dus ik heb zijn tekst natuurlijk heel kritisch lezen. En soms 1 of 2 keer dacht ik van, dat had hij in het Engels net helemaal goed begrepen. Want ik heb Engelse les, jongen. Dus dus we heen en weer rond mailen west en een voorstel van mijn kant, voorstel van zijn kant. En zo ben er dus 14 fantastische oorzettingen kwam van Johnny Mitchell's teksten. Echt heel mooi. Amelia, fantastisch. Een vet van die. Echt, het is een droom. Ja, een van de mooie vond ik zo. Ik heb hem even draait al thuis. En deze, we beginnen met draaien. Help mij. Ja, heerlijk. Help mij, ik geloof dat ik al wegverrelen ben. Ik hoor die koorts maar krek te vielen, of dan kom ik al weer pienetje. Ik zul schreeuwen, maar van Doob is een rocker en een gokker in die het mooitje en vrouwje praten kan. En Doob is verliefde, maar net zoals Doob is van vrij. Te gauw verrillen ben. Het had mij hopen van de toekomst, maar dan kom ik niet verlienetje. Want ik zie het zo volle vlammen, doof je naar je glum begin. En wij gaan van liefde, maar net zoals we gaan van vrijheid. Te praten of vrijdag niet verbazen. Vielde dat net goed, het doos bij het frommes bij een ril in een hozen. Vielde dat net goed, vielde dat net zodat ik mijzelf wil redden. En dat is dan net zo'n eerste menske ding. Wij hebben beide werken flirt in het zin. Lovend en bierdend, glierend het. En wij gaan voor liefde. Maar net zoals we gaan voor vrijheid.
van Help Me, Joni Mitchell. Joert de gast in de stemmer. Baas Giele Taxi. Project, cd, vaststelling. Er komt nog van alles. In ieder geval, maar je zit in ieder geval midden in het maakproces. Maar ik het zo zeggen. Even welk verhaal was toen van Joni Mitchell eigenlijk vertellen? Nou, dat is een hele goede vraag. Want dat is... ik kan natuurlijk in dat theaterconcert net haar hele leven vertellen. It's too much. Ja, dus ze alleen nogal een jong vulk in maar haar de mooie in haar leven. Dus ik wil bezieken de meesten om wat een ingang te gaan in haar werk. En we hebben voor de plaat het is een soort bloemlezing. Daar heb ik net een goed Fries woord voor. Maar uit haar werk, want er zit dus iets in uit haar begintijd. De circle game, de cirkelgong. En er zitten dus wat rockers in. Help mij is uit haar rockige tijd. En er zitten heel jazzy dingen in. Dus een beetje een palet uit haar verschillende stijlrichtingen. En haar gewoon als meest een beetje excellente van... Maar waarom Joni Mitchell en net Rita Franklin of Ella Fitzgerald of ik ken maar wat? Waarom? Nou ja, dat ken ik net zongen. Dat komt er natuurlijk bij. Rita Franklin. En Ella Fitzgerald zoek wel... Maar ja, de jazz lijkt toch ik wel heel erg op zijn kont. Ja, maar waarom het verhaal van Joni Mitchell? Omdat ik haar waar begin ik? Ik heb een enorme bewondering voor haar karakter. Ze weet altijd precies wat ze wil. Ze onderschat haarzelf nooit. En dat vind ik al heel bijzonder. En haar veelzijdigheid. En hoe zij altijd van problemen of hordes in haar leven, zoals die polio, hoe zij daar die weerstand omzet in positieve actie. Hè? Want haar linkerhand is door die polio, die trouwens letterlijk in haar leven weer waarom is, die klachten. Maar haar linkerhand weer heel zwak, want haar pols weer wat zwak. Dus zij heeft problemen met gitaar spelen. Dus speelt zij in open tunings. Dus zij stemt haar gitaar in een akkoord. En dan is het voor haar makkelijker om de verschillende begeleidingen te pakken. Dus dat is één ding. En nou doet zij 21 wie ze ook doet. Door rekken ze zwanger. En dat ze hier helemaal geen yield. Ze studeerde in Toronto. En kunst, want ze is een schilderes. Ze is een fantastische schilderes. En daar had ze zich helemaal alleenig. Wel in het ziekenhuis. Maar die zwangerschap en dat bij. Want die man, de verwekker, die weer heel gauw voort. Die wilde helemaal niks met te krijgen. Hè? En dan is ze dus in een mem. En ze hier helemaal geen geld. En toen moeite ze Chuck Mitchell. En die bewonderde haar en die wilde mij haar trouwen. Dus dat had ze door die. En die had ik zei van ik wil dat bij wel. Dat neem ik er dan wel bij. Maar dat lukt zij later waarom. Okay. Dus toen moest zij haar dochter ter adoptie vrij gaan. En dus toen was ze zelf al geen band meer. Troch die zwangerschap. Net echt meer een band. Dus haar band tijd weer ik voorbij. En ze had dus dat als een geheim altijd maar haar mij droegen. Ze had het wel in tekst omzet. In een Little Green Big Leagues. En later zit ik geloof dat is Chinese Cafe. Dat zong ze I bore her, but I couldn't raise her. Of zo. Dus zij kon dat band, dus ze moest dat loslitten. De enigste informatie die de band hier weer dat haar mem een Canadese folkzongeres weer die polio had hier in haar jeugd en haar heid een grutte man, grutte knappe man. En later had zij dus hij ze me al wegvoeren. 30 jaar later. Wat een vreed verhaal. Ja, en haar heid en mem mochten dat net weten natuurlijk. Die waren vrij burgerlijk en ja, haar mem zei ik altijd in haar krijg geen bij. Maar krijg vooral geen bij. Nee, wat er gebeurt, maar dat niet. Ja, maar dan denk ik, wat dat het mij die zelf. Ja. He, als die mem die zei, krijg vooral geen bij. Dus dan ben ik ook niet gewenst. Nee. Weet je wel, dan ben ik niet echt welkom. En dus dat soort weerstand had zij altijd omzet in het maatje van muziek en het schreeuwen van nummers. En nou ja, in 1920 kwam dus Blue, wat een enorme hit weer. Meer dan 10 miljoen verkochte LP's.
En daarna is ze gewoon helemaal in mijn kost. Dus door hier ze al wel een reputatie opbouwt als goede jongeres. En scrooster en schilderes. Ze had ik haast al haar hoezen blue net, maar het ze zelf schilderen. Turbulent Indigo, en hier is haar Van Gogh periode. En juist mij zo'n wit verbonden om het eer. En ja, Fascinerende vrouw dus. Fascinerend. En op een gegeven moment ging ze dus naar Los Angeles, Laurel Canyon. En daar zit ze dus midden in het hele creatieve barn. En ze kocht er een hoes van $130.000, $130.000. En nou ja, er waren dus al die mensen weer daar. De mama's en de papa's, Frank Zappa, Wen en Jonken, haar, Jackson Brown, maar waar ze ook nog een relatie gewoon had. En die haar heel slecht behandeld had. Graham Nash werd ze mij together wennen. En op een gegeven moment zie je dus David Crosby en Graham Nash en Stephen Stills, die zie je het bij haar aan de keukentafel. En die zongen wat voor de aardigheid. Nou, dat weer bam! Dat weer een aardbeving. Dat weer fantastisch. En dat baden daar al hier. En dat hoes, het is heel mooi maken. Hè? Us hoes een dream. Het zit net op de LP, CD. Want het is net van Joni, maar van Graham Nash. Maar het zit wel in de voorstelling. Dat koersen dus ik. Interior design, dingen mooi maken, mooie kleden op een vlier. En een hoes inriochtjes, zodat iedereen zei van, oh, wauw, wat is dit bijzonder, wat is dit mooi. Dat talent had zij ik. En nou ja, en toen het ze daar dus orelier of zo met Graham Nash wennen. Dat weer eens ik wel een hele grote leefde, maar ze zei zij vlechten. Ze weer heel erg bang dat ze krijgt als een van haar beppes, die ik heel creatief weer. Die zie het zo vast in dat keurslief van het corset van gezin en van je jaren dit te dwaan en dat net. Die weer zo frustreren, die strapen de keuken door uit te scharnieren. En ze zei, dat wil ik net. Ze weer heel bang om net haar vrijheid te hebben. En dat vind ik dus ook zo fascinerend aan haar. Aan de ene kant het zelfde vrouwelijke en het graag bij in mijn jaren willen. En aan de andere kant, maar ik moet ook de vrijheid hebben om te creëren. Het is en ook te heel werken. dubbel. Hè? Ja, en dat het dus Want zeg je houdt haar baan voor om eigenlijk een relatie wat te redden, begreep ik? Net om die relatie te redden. Okay. Ben had ze voortjongen omdat die ze hier geen geld. Ja. Ze hier gewoon echt helemaal geen geld. En ze hier net eens geld om lid te worden van de vakbond. Dus zij moest in zo'n tweede rangs folkclubs moest zij spelen daar in Toronto. En daar heeft ze dan ook weer spul. Maar die orenartiesten, want die zeiden van ja, maar die ballade mag je toch net zongen, want die zit in mijn repertoire. En daarom begon ze zelf ook met te schreeuwen dan. Ja, je mag wat. Ja. Ja, wat een verhaal. Ja. Ja. Oh, het is zo, daarom, ik vind haar zo fascinerend. Het is zeker net makkelijk. Ze had ik, nou ja, toch wel vaak de bek in beide handen houden. Ze zei het Big Leagues wel Leonard Cohen. Zei ze van, dat is een boudoirdichter. Chuck Mitchell, haar eerste man, die vond haar dom. Omdat ze dus net op squallen... ze wel op squallen zit, maar ze hier dus... hij vond haar net... ze hier net genoeg boeken lezen. Dus toen joeg hij haar boeken, omdat hij haar dus dom vond. En ze moest zich dan weiterbilden, verder ontwikkelen. En... toen zit ze in Vleenter en toen lees The Rain King van Henderson, The Rain King, of zo'n boek. En dat gaat ook over een man die zit in Vleenter en die shot van boven op een wolken. En dat zegt ze uit het rutje van het Vleenter. Ze, oh ja, ik zeg ik van boven op een wolken. Dus dan zeg ik de wolken van boven en van onder. En dan had ze dus both sides nou eens kunnen. Dus wie ze krijgt, ik begin 20 of zo, 22. Maar zo'n soort inzicht, zo'n soort vaststellingsvermogen al. Van, dus ik zag die wolken van beide kanten, ik zag het libben van beide kanten, ik zag de leefde van beide kanten. En ik heb er eigenlijk nog niks... ik weet er eigenlijk nog niks van. Zo, dat is geniaal. Geniaal. En dan heeft ze zo'n mooi nummer, maar dan zet ze het net op een plaat. Ze had het toen Judy Collins had het toen eerst op een plaat zet. En die hier er een grote hit mee. En later had ze natuurlijk wel op naam, maar
Ja, het is gewoon zo'n aparte vrouw. Maar het kon verteld worden. Dit Ja, verhaal. ja. En die fantastische muziek. En altijd haar eigen ding doen. Dat vind ik zo knap. Want doet zij dus de stap maken van uit de folkmuziek meer. Want ze hier gewoon, het weer haar net genoeg. En ze hier zo'n honger naar een verdere ontwikkeling. En toen zei een van haar collega's tegen haar van, praat eens met jazzmuzikanten. Oriënteer je eens meer die kant wat uit. En daar vonden ze dus, want ze hier de ene band naar de oren en het klikte heel tijd net. En dus in die jazzhoek, dus maar Jaco Pastorius doen, Shadows and Light en Don Juan's Reckless Daughter. Daar vonden ze dus haar verdere stap. Maar iedereen zei tegen haar van, dat mag niet dwaan, door verliest in publiek. En natuurlijk had ze ik wel naar Blue, had ze wel een heel soort van fans verlen, maar ze had weer orenfans erbij kregen. En ze zei daar zelf over, they crucify you for staying the same, but they also crucify you for changing. And I'd rather be crucified for changing. Ja. En dat is dus haar instelling. Van nou, als me er toch een kruisnagel was, dan liever omdat ik mij verder ontwikkelen ga. Hè, dus richting jazz en met die dingen met Charles Mingus. En ja, dat vind ik zo knap. Dus dat dwarst. En ze had ik hele moeilijke tijden gewoon. Want op de 80er jaren ben van haar heel dreig. Want ze moest dus wel. Het is de tijd van Video Killed the Radio Star. Hè, dus ze moest daar wel in mei. En dan hier is Thomas Dolby Bigelix. Dat weer dan. Die dan synthesizers programmeren voor haar. En die zit een hele nacht te programmeren. En dan kwamen ze de oren die ze van, het moet helemaal los. Ik wil het los. Dus, en dat weer voor haar. Het confronterend, het omgaan met nieuwe technieken, nieuwe muzikale benadering en dat er clips komen moesten en zo. Dat weer dreig voor haar, dat weer een drege tijd. En toen gingen ze dus op tournee. En die tournees, dan stier ze soms in hele grote hal en er weer een enorme galmbak en dan weer het lood net goed, dus ze kon zichzelf net jaren. En nou, dat had ze dus wekenlang dieren. En op een gegeven moment zei ze van, ik ken net meer. En toen is ze, want is het de rust, ik ken het wel een beetje van het musical leven, maar de rusteloosheid van altijd maar in de bus zitten en haar hele dag- en nachtritme weer omdraait. Ze kon net goed meer sliepen. En, nou ja, en dan komt het weer in zo'n galmbak van een grote aula bij een squal of zo. En dan begint ze te jongen en de jest die zelf net en het weer keert zo alle kanten. Dus dan had ze midden niet het eerste nummer, had ze op een gegeven moment uitbrutsen. En had ze zei van, ik trek dit niet, ik ga naar huis. Ik ken het meer. En toen kwamen dus ik al die belasting naheffingen van uit de tijd van Blue doet ze dus een heel soort succes hier en een heel soort yield hier. Dus financieel en die tours dat weer helemaal niet rendabel, daar verliezen ze meer yield op. Dus dat wist wel en ik denk dan best zagrut en dan heeft nog zulke zwaargen. En ja. Dus dat vind ik en altijd maar troggie en dat vind ik zo fantastisch. Ja. Hoe ver hoort dit verhaal zich mij bijvoorbeeld Madame Chanel? Was toen echt een voorstelling hoe die in haast? Nou, je zit er weinig Franse chansons in. Ja, dat scheelt. Maar qua spirit, nou, dat vind ik leuk als dat vrij is. Ja, Chanel. Ja, er zit wel een. Ja, ik heb sowieso een bewondering voor hele sterke vrouwen. Hè? Nee, nou ja, goed. Dat is... Ik heb laatst een lezing jongen hoor Aletta Jacobs Bigelix. En dan zit ik in dat boek en dan denk ik, wauw! Hoe kan zo'n vrouw dat bedenken in die tijd? Ja. Dat vind ik dus. Maar ja, Coco Chanel. Ja, dat ben wel overeenkomstig. Dat is natuurlijk ik een vrouw die zich in dingen vast bieten koe. En die ik dus tjen, want doet zij na de oorlog, want zij een heel dubieuze rol spelen in de oorlog, Coco Chanel. Want ze spioneren voor de Duitsers en ze weer wel antisemitisch, ja, dat weer een beest. Maar na de oorlog, is ze dus naar Zwitserland gegaan. Daar had ze een skot zitten en op een gegeven moment kwamen ze weer om. En haar eerste modeshow was het kreken van, ach, Mademoiselle Chanel, dit is niks nice. En het is alweer herhaling en het is een spookachtige parade van haar vroegere werk en het stelt allemaal niks voor. Dus, en toen had ze zei van,
dikke lul 3 bier. Ik Ja. begin gewoon direct mijn nieuwe collectie. En ze het is gewoon trots het. En is verder gewoon maar die jasjes en die dingetjes en die paspelzakjes en die knoopjes. En is daar multimiljonair mee worden. Gewoon trots het. Dat vind ik zo knap. Maar goed, echt een heel bijzonder verhaal. Dus. Ja. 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 Even de praktische kant van de zaak. Want hij heeft een prachtig verhaal verteld. Komt alweer in een... Wat wordt het eigenlijk? Is het een muziekvoorstelling? Of hoe mag het definiëren? Was het maar aan het dwaan geweest? Is het een Veskes-programma? Ja. Of denk dan wat theatraal erbij? Ja, het wordt een theaterconcert. We binnen al met Waande. We ben regelmatig importeer met Hans Brands en Joke Tjalsma. Connected. We zijn connected. Nou, dat is mooi. We hebben een soort connection neder in deze tijd. Dus het wordt een theaterconcert waar ik vertel over haar leven. En mijn leven een beetje vergelijk je mij dat van haar. Want ik heb natuurlijk toch, ik ben nog net goed genoeg om haar voetstappen te kussen, bij wijze van spreken. Maar ik wil me absoluut niet vergelijken met haar. Maar ik begonnen als folkzangeres. En heb doe ik in al die bandjes zong. En heb een jazz conservatoriumopleiding die. En ben daarna in een musical gegaan. En daarna heb ik programma's geschreven. Dus, en dat is bij haar dus ik. Begon als folkzangeres en doe bands en doe jazzachtige dingen. Dus dat, die parallel. Maar ja, dus er zit wel iets in van hoe hier ik dat dien. En, dus, maar ik vertel over haar leven. Ik beziek je haar leven wat toegankelijk te maken. Haar karakter wat toegankelijker te maken. Ja, de meesten gewoon op een nij of beter in de kunnen komen te leren met Johnny Mitchell. Het wordt een theaterconcert. Er zit 15 nummers in. De 14 nummers van de cd. Natuurlijk een LP nog trouwens. Is het op vinyl drukken? Ja, Ah, mooi. ja, want de meesten ik doneert en dat moet gewoon gebeuren. Maar het kan nog 3 of jaar om aan het door, want het zit een hele lange Wachtlijst. wacht. Het vinyl is op. Maar goed, theatervoorstelling komt. Ja. Als aan de wereld weer losgeeft. Ja. Komt een LP uit. Ja, en een cd. Maar wordt een volle bak dus. Ja, en dan hoop ik dat de meesten komen en dat ze het mooi vinden en verder vertellen. En dat we dit nog heel vaak spelen. Maar ik zou het heel graag van het Zimmer spelen willen. Want het had ik wel een Woodstock-achtig sfeertje. Dus als er Big Leagues van het Zimmer ergens hier op mijn loftspullen binnen en meesten zeggen van we willen middags wel graag een concert hebben, dan kunnen ze mij graag contacteren. En als het al hier helemaal verkeerd komt, weer als er naar de Omicron nog een Opicron variant komt, dan kies ik voor de Tupperware versie. Dan zei ze gewoon meestal, nou hier ben ik, kost niks. Mijn muzikanten zitten in dit boxje. En hier is een stapel cd's. Die kun je hem dan keerpje. Zei dat? Oh ja. Ja. Dus zo. Mooi verhaal, want ik ben op dit stuit, dat is eigenlijk al heel dien. Vaak op paard was mijn muziekjournalist Harry de Jong. Mag ik die dan nog even vertellen? En dan kom ik aan op mijn vraag. En die had ooit Johnny Mitchell aan de telefoon. Oh my god. Ja, sterker. En die went het op het JRV. Een Frieske muziekjournalist. En we wel aardig, want het wie hier al nacht. En bij Johnny Mitchell in Amerika werd ze op dat moment, zie je het wie het kon hoe die of jongens of zo. Maar dat houdt nooit weer op. Op een moment had ze zelf een aantal vestjes van hem. Ja. Spelen. Dat is een mooi verhaal van Harry de Jong. En kom ik bij mij. Zoest u ooit contact met haar wollen? Of juist net? Ja. Zoest haar live zien wollen? Of zoest haar echt nog een hoorskoortje wollen? Of had je zoiets van ik ben een nuchtere Fries. Hou het maar op afstand. West eerst. Nou, dat zou ik heel bijzonder vinden. Maar ze het is het aneurysma gewoon. Ze praat ik net meer zo volle als vroeger. Want zij als ze een keer begon mijn interview. Nou ja, dat is dus ik wel een parallel. Dat is wat Harry vertelde op het JRV. Die kreeg haar onder de telefoon. Ja. En ze houdt nooit weer op, zei hij. Ik zit nog even een vestje voor die spelen. Nog een. Die kreeg een privéconcert. Ja, fantastisch. Gewoon een vrouw die hier besteert. Zelfs voor een journalist uit Friesland. Om het maar eens plot te zeggen. Maar ze moet wel in een goede bui wijzen daarvoor. Maar gaat de CD erin? Oh ja, zeker. Ja, leuk. Absoluut, hè? ja. Ja, dat is wel het plan. Oh ja, wat spannend. Ja. Maar goed, ze is natuurlijk nou 28 en ja, ze het libben.
Ja, en net altijd heel goed om haar zoons toch. Dus ja, dat is ja. Ze leeft in ieder geval voort. Absoluut. In dit soort van voorstellingen. Er zullen Griffwoede verhoord meer voorstellingen overkomen. Maar nou ik in het Fries. En dat is wel hartstikke mooi. We vervolgen dus. Zonder heel concreet nog te weten hoe het komt. Hè? Ja, nou ja, de plan ben dat we 21 januari... 21 januari hebben we een try-out in de Treemter in Balk. En 28 januari is de première in de Harmonie in Ljouwert. En 4 februari staan we in Lemmer. En verder staan we open voor prachtige podia en theatertuinen en neem maar op. Ja. Baas, Giele Taxi. Nou, hoort in de gaten. Het wordt vooral een verhaal voor het nijen hier. Maar wij blikken gelukkig al een beetje vooruit. Ik mocht ik al een aantal nummers van de cd draaien. Dat is met toestemming. Bedankt voor je komst en succes. Heel graag die en Willem. Dank u wel. Blue sitting tattoos. To wist dat ik de zeejet ha. Kroon en anker mij. Of ziel mij vier van hoes. Hey blauw. Er is een lied te jou. Inkt on een pin, onder hoeds te sjen, een diep leeg plak te zijn. Er is een soort ontzinken, over stoder onttinken, dat gaat nooit een zee te heeg. Pillen, drank en wiet, nuddelstrips en speed, een soort gegenies. Een soort gegenies.